Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers. Curaçao heeft gisteren de verplichte quarantaine ingekort van 14 dagen naar 8 dagen. Ingezetenen die nu terugkeren op het eiland moeten 14 dagen in een hotel in quarantaine zitten, maar volgens de Curaçaose regering kan dat worden ingekort zonder dat er grote risico's ontstaan. Zoals bekend mogen per 1 juli Nederlanders op vakantie komen op Curaçao. Die hoeven vanaf dat moment niet meer in quarantaine. Ze moeten wel vlak voor vertrek een coronatest doen, de zogenaamde PCR-test. Op Curaçao is gisteren de 23e coronabesmetting geregistreerd. Het gaat weer om iemand die in quarantaine zit na zijn terugkomst op Curaçao. In totaal zijn er in de quarantainehotels 7 positieve gevallen van corona geregistreerd. Daarbuiten, dus op Curaçao, zijn al meer dan een maand geen nieuwe gevallen geregistreerd. Dat zei epidemioloog Izzy Gerstenbloed gisteren. Hij maakte ook bekend dat de 45-jarige man die afgelopen zaterdag ontsnapte uit een quarantainehotel is getest op corona en hij is negatief. De epidemioloog gaf aan dat de man veel spijt heeft van zijn ontsnapping. Oud-minister-president Gerrit Schotten verscheen gisteren voor de rechter. Het ging om een hoger beroep in de Babelzaak. Het Openbaar Ministerie eist van Schotten dat hij 1,8 miljoen gulden terugbetaalt van geld dat hij onrechtmatig zou hebben verkregen. Als hij niet betaalt, moet Schotten nog 3 jaar extra gevangenisstraf uitzitten. Zoals bekend werd Schotten eerder tot 3 jaar gevangenisstraf veroordeeld voor onder meer het witwassen van geld, valsheid in geschriften en omkoping. Studenten, verenigd in de stichting Save Our Youth Curaçao, hebben een brief gestuurd aan minister van Onderwijs Eugène Ruggenaat. In de brief vragen ze de minister om het collegegeld te verlagen. Volgens Save Our Youth Curaçao is de financiële situatie voor iedereen lastig op dit moment op Curaçao. En om ervoor te kunnen zorgen dat de studenten gewoon kunnen studeren, moet er iets gedaan worden aan het collegegeld. De Koninklijke Marechaussee op Curaçao heeft gisteren een 23-jarige Curaçaose milicien aangehouden op verdenking van diefstal. De man werkt als militair ter ondersteuning van de kustwacht. Hij zou verschillende in beslag genomen goederen, zoals buitenboordmotoren, gestolen hebben en via internet te koop hebben aangeboden. Dat heeft de Marechaussee vandaag bekendgemaakt. Curaçaose docenten, verenigd in de organisatie Doen, hebben gisteren vergaderd onder leiding van Mabella Filippa. De docenten zijn boos dat de overheid wil gaan bezuinigen in het onderwijs. Volgens hen kan de overheid niet nog minder geld aan het onderwijs besteden dan ze nu al doen. De politie heeft gisteren 3 personen aangehouden die fruit verkochten in Otrobanda. Volgens de politie doen ze dat ook regelmatig in Punda. De mannen hadden geen vergunning voor de fruitverkoop en daarnaast konden ze geen geldige verblijfspapieren overhandigen aan de politie. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers.